He's number one. Voor mij is de Wonnego de leukste school, omdat ja, het lijkt me een leuke school en verder weet ik niet. Wat moet ik zeggen? Wat is voor jou de ideale school? Voor mij is de ideale school. Voor mij is de ideale school kinderen die niet pesten en goede vrienden. Nou, veel vrije tijd en nog wat dingen. Zo praat ik niet. Nee. Is het niks? Wat is voor jou de ideale Hallo. Wat is voor u de ideale school? Ja. Is een ideale school, aardige leraren. Ja, het is heel gezellig altijd. En het is hier gewoon vet cool. Ja, en er zijn leuke leraren en leuke kinderen hier op school. En het is helemaal geweldig. En ik vind het ook een vet coole school. Oké. Hele leuke jongens op.